130 teams lezen van de morgen klaar voor de start. 3, 2, 1. Ja. De wind komt uit een gunstige richting. Dat maakt het een beetje makkelijker voor de deelnemers. Aan de andere kant is er het warme waar. En dat kan wel eens voor zwierigheden zorgen. Absoluut, want daar heb je maar rekening mee te houden. Goed smeren, veel drinken onderweg. Maar uiteindelijk weten ze dat wel hoor. En ja, gezond verstand gebruiken. Maar dat is inderdaad wel een dingetje om goed rekening mee te houden. Met zonnesteken en dat soort toestanden. Waar of geen waar, het maakt het voor de deelnemers niet uit. Nou, ben je hem er klaar voor? Ja, we zijn er hartstikke klaar voor. Ja, wij hebben wel een liedslopje. We moeten nou ja, 4 hele uren. Dus het is wel 5, ja. En het is heel heet. Dus we hebben heel veel wetterboel hebben mooi. Volle wetter ga je mooi. Ik heb hier zelf 4 liter mooi. Gewoon wij kon je samen meedoen met de HT-race. Dat wordt een nieuwe organisatie oors. Daarom werken ze dit hier voor het eerst bij Wildcards. We hebben nu jaren al dat het vaststaat dat dezelfde teams die nu roeien, dat die volgend jaar ook automatisch weer uitgenodigd worden. Dat gaan we anders doen. Dit jaar moet elke sloep verplicht 3 FSN-wedstrijden roeien om volgend jaar weer uitgenodigd te worden. Omdat we ook andere teams de gelegenheid willen geven ook ooit mee te doen aan de HT-race. Deze Friese Mutens docht al wat langer mee en maakt er met zijn team een feestje van. Was dit gebak? Ja, gebak, daar is er een jeetje, no? En die mag vanzelf maar we dat even vieren. En het is voor ons altijd weer een belevenis die de HT te doen. En dan mag er een stuk gebak bij. Morgen, dan roeien ze weer om van Skiels en de Haas.